En start is gevallen galoppade voor de nummer 6 Harmonie du Nord. En ook een galoppade daarvan True Blue. En daar vliegt van alles door de lucht heen. Daar ging uitgeschakeld, nummer 3 galop. Een onderdeel, maar het was het spatbord aan de rechterzijde van Patrick de Haan. Hebben we dat ook gelijk opgelost. Deelnemers gaan de bocht in. Een deelnemer die helemaal nergens last van had, heeft de kop gepakt. Orkan Bo. Orkan Bo erachter, Happy Dandin. Derde plaats is voor Joep Zwageman. En de vierde plaats voor SJ's Bajaro. En daarachter volgt dan de rest van het veld. In het tweede spoor is Takeoff onderweg. En binnendoor gaat naar voren Lovely Arctic. Zijn de paarden in de rechterlijn overzijde en Bakker geeft nog wat gas bij en gaat de leiding overnemen van Marciano Hauber. Er komt ook de eerste tussentijd zometeen op de klokken. Die is voor Happy Dandin en luidt 1.14.7. Happy Dandin, Orkan Bo, Joep Zwageman, SJ's Bajaro, dat zijn de eerste vier. De eerste paard aan de buitenkant is Takeoff met Ferdinand Hirsch. Daarachter aan de relingzijde Lovely Arctic. Daarachter in het tweede spoor Lokren F. Boko, de favoriet. En die wordt gevolgd door Casper in het tweede spoor. Dat is het paard zonder nummerdekje. En daarachter aan de relingzijde ligt dan True Blue. Die is eruit. En daarnaast in het tweede spoor is het Madison... Hoe heet Madison? Madison Fair. Dankjewel, Alf. En zo komen de paarden de rechte lijn voor de tribune weer in. Onder aanvoering van Happy Dandin. Happy Dandin, Orkan Bo. Tweede spoor komt ietsje verder naar voren. Aan de buitenkant is dat Takeoff. Tussentijd 21-3, dan kun je ook wat naar voren komen. En zo gaan we de laatste kilometer in en dan gaan de proppen eruit bij Happy Dandin. Happy Dandin gaat de laatste kilometer alles horen wat er achter hem gebeurt. Dichtst achter hem ligt op dit moment Orkan Bo op plaats 2. Die gaat al een half spoortje naar buiten. Daarachter Joep Zwageman. Dan aan de buitenkant Takeoff. Mee naar voren gaat in het tweede spoor Lokren F. Boko. De binnenkant ligt SJ's Bajaro en daarachter zit vast aan de reling Lovely Arctic. Die kan er misschien uit, want de deelnemer naast hem gaat zo langzamerhand naar het derde spoor. Dat is Casper en zo zijn de paarden in de rechte lijn overzijde. Nog altijd Happy Dandin die leidt en daar komt de aanval aan de buitenzijde van Lokren F. Boko. Daar gaat ook Orkan Bo gelijk naar buiten. Dan moet Lokren F. Boko 3 dik en het gaat ineens 17-1 deze 500 meter op weg naar de laatste bocht. Happy Dandin. Buitenkant Orkan Bo, derde spoor voor Lokren F. Boko. En zo gaan ze de laatste bocht in. Aan de binnenkant komt Joep Zwageman nog netjes mee. Helemaal aan de buitenkant komt Casper. Halverwege de Tjarda-bocht lijkt nog altijd Happy Dandin, maar die wankelt een beetje. Die heeft het niet makkelijk. Buitenkant staat hij onder druk van Orkan Bo. Daarachter gaat binnendoor naar voren Joep Zwageman. En zo zijn ze in de laatste rechte lijn. Aan de buitenkant komt ook Casper opzetten. Casper aan de buitenkant lijkt op dit moment heel hard te gaan. Het is Orkan Bo die heeft overgenomen. Orkan Bo, Casper aan de buitenkant. Daar komt ook nog Lovely Art. Aan de binnenkant Happy Dandin. Het is Orkan Bo met aan de buitenkant Casper. Casper gaat het proberen. Gaat Casper hem pakken? Doet hij niet. Orkan Bo wint. Casper 2. Happy Dandin en derde. 16-8 voor de winnaar. En houdt True Blue maar in de gaten, want die heeft hard gelopen naar de fout.